nieuwe vlog. Het is geen zaterdag of woensdag, maar ik had zin om onverwachts een prank uit te halen. Ik ga proberen om bij misschien Zoe of Milou of Medde. Maar Medde is er niet, dus dat kan sowieso niet. Ik weet dat ik een kanaal met Medde heb, maar ja, je mag af en toe ook zelf video's nemen. En de vorige video was ook met Medde met bloopers. En Medde gaat ook nog wel zelf video's maken, denk ik. Maar ik ga dus nu een prank uithalen, maar waar weet ik niet. En nu zo zijn nu aan het eten en ga zo naar judo. Ik weet niet wat ik aan moet doen. Maar ik denk, ja, ik zie wel. Tot zo. Ik heb me vergist. Ik ga het niet bij Milou of Zoe doen, maar ik ga bij mijn zusje doen. Ze zit daarachter. Ik ga nu via een andere kant. En ik ga uithalen dat ik ga gewoon aan het drukken. Achter de bosjes. Ze zingt de hele tijd. Oké, ik ga haar nu proberen te lopen. Even kijken. Het lukt mij niet, maar ik ga het nu proberen. Je kan haar niet zien, maar... Kijk, ik kan haar ook niet door de bosjes zien. Ik kijk toch even. Ik weet niet of jij haar kon zien. Ik probeer het maar te moppen. Zag me bijna. Ik moet haar weglokken. Achter staat ze. Zag me bijna. Robin! Ja, ja? Kom eens!
denken. Ik noem het meer spioneren eigenlijk. Dat is best wel grappig. Kijk waar ze is. Ik kan haar nog steeds niet vinden. Zij mij ook niet. Ze komt. Ik moet een goede verstopplek vinden. Daar zie je haar. Daar. Het is echt grappig. Robin! Help! Help! Oh, nou. Dat was in ieder geval heel grappig. En... Doei. Zeg je dan? Doei.